De plomveehouderij van de familie Pietersma zit al een paar generaties onder Delbuursterwaai. Er komen wel klachten van stank van het Huskepark. En als Pietersma uitwrijden wil, verwacht het eigen landman nog meer oerlijst. Maar Pietersma neemt maatregels. Want we hebben nu een storm met 60.000 hindering, zonder iets met stafreductie. En nu krijgen we een situatie met 100.000 pieken met 80% stafreductie. In de nieuwe situatie wordt oerlijst alleen nog maar minder als nou, zei Pietersma. Maar landman heeft er geen vertrouwen in. Ten eerste gaat het om de uitstoot per kip. En hij gaat dus meer kippen houden, dus het is niet zeker hoeveel uitstoot er gaat komen. En ten tweede is daarvan in zijn vergunning niks terug te vinden. Wat hij belooft, die 90%, dat hoeft hij niet wettelijk. Dus het staat nergens. Dus wie garandeert dat hij het wel gaat doen en wie garandeert dat het uitstoot dan inderdaad minder is? Niemand. De meeste eigenaars van de vakantiehuisjes op het park vertrouwen zien aanpak wel, zei Pietersma. De wien bij die gaan vragen, die we hebben aan tafel gegaan en hebben een oplossing verzocht. Alleen er is iemand bij die komt niet op zijn bijeenkomst die we georganiseerd hebben en die ziet het alleen de media op, maar in een negatieve zin. Dat is niet waar. Er zijn een aantal eigenaren die in het overleg zijn betrokken. En die gaan akkoord met de plannen van Pietersma. En die kijken helemaal niet meer naar wat de gemeente dus goed. Je kan helemaal niet met de plannen van Pietersma, je moet tegen de gemeente protesteren. Want de bezwaren onderloopt tegen de gemeente, niet tegen Pietersma. Landman zou net al lezen willen hoe oplossings. Het is hoe het hier op een dag bij verschillende boerenbedrijven en ik bij Pietersma. Maar ik deel dit landman hem net zien, want hij wil net provoceren. Hij bloot bezwieren maatje in het plan. En ik vind het zo falikant mis wat hier gebeurt, omdat het echt aantoonbaar slecht is voor de volksgezondheid, moet de overheid minimaal daar een stop op zetten.